Waar wil ik naartoe lopen? Ja. Aan de andere kant van dit gebouw. Ja. In de Heistraat. Daar heb je een gangetje, een steegje. Ja. Daar deden we altijd voetballen. Ja, maar toen waren we echt heel klein. Voordat dat allemaal gebeurde. Ja, dat is... negen jaar geleden, ja, dus een jaar of 16 of zo. 16 jaar, 17. Ja. Door de week, iedere dag. Soms in de winter waren we meestal thuis, maar vrijdags maakt niet uit. Ook al is het 40, min 40 graden, toch gingen we naar buiten. Met die jongens, want wij moesten elkaar opzoeken. Oké, maar iedereen had nooit verwacht. Dat was het probleem. Het waren gewoon allemaal nette jongens, allemaal voetballers. En allemaal, ze hadden niet verwacht dat ze echt zo'n streken zouden uithalen. Dat moest. We waren gewoon een familie, snap je? Iedereen mocht elkaar, iedereen ging met elkaar om. En nog heb ik het wel. Heb ik nog wel denk, hoe noem je dat? Als ik hier zo zit, als ik mij ga verdiepen, heb ik nog wel het net of de vorige week was. Ja? Van dat gebeurtenis. En daar tegenover, nummer 14. Ja. Gewoon zo'n meisje, kun je geslaafd meisje of zo. Ja. En dan zaten we met z'n allen, zeg maar, te geil op haar. Ik probeerde, weet je wel, van de jongens wie de meeste indruk maakte. Kijk hoe en wat. Ja, het is altijd lachen, leuk. Het was gewoon, ja, hier kwamen we vrienden bij elkaar. Als je thuis niks te doen had, kwam je er buiten en dan ging je hier voetballen en zo. Je sprak je af met vrienden. Dat was eigenlijk vanuit Helmond Centrum. Ja. Alleen, ja, er kwamen natuurlijk ook jongeren uit Helmond West, Helmond Oost. Gewoon, die konden elkaar. Gewoon via vrienden. Ik zat bij een voetbalclub en daar ontmoet ik vrienden. En die vrienden woonden hier in de buurt allemaal. En daardoor vriendschap en zo, daardoor kwam ik hier op de plein. Onze vaste bankje. Dat is een vaste bankje. Op de Willem Beersplein. Dat is een plein waar ik vroeger met mijn vrienden altijd stond, voetbalde, kat kwaad uithaalde en noem het allemaal. Dat zie je wel, hè? De gekste mensen op je lijst. Kom op. Nou, hier zijn gekke dingen gebeurd, ja. Op een gegeven moment is het een beetje uit de hand gelopen, ja. Wat is er uit de hand gelopen? Ja, hoe zeg je het? Gewoon heel de situatie. Op een gegeven moment kreeg je een probleem met de politie en mensen gingen het verkeerde pad op. En toen, was gewoon alles. Niemand gaf meer ergens om en iedereen had scheid aan alles. Zolang ze maar lol hadden en hun geld verdienen, dat was het belangrijkste. Ik denk dat het een beetje vandalisme en een beetje luid. Maar in die tijd waren ze niet echt bezig met crimineel gedrag. Er waren een aantal jongeren die waren erbij, die deden wat zaakjes. En zaakjes, dat bedoel ik mee, die dealden een beetje, die koerierden een beetje, Maar dat was een beetje een overlevingsstrategie. Ik had er ook jongens bij die gingen 's nachts kippen laaien. Zeg maar om geld te verdienen. Ik denk dat het voornaamste argument was, hoe kom ik aan geld? Dus het begon eerst gewoon met kleine diefstalletjes. Gewoon de kleine mensen. Gewoon, hoe zeg je zoiets? Ja. Gewoon van scooters stelen, inbraakjes en van dat soort dingen. En op een gegeven moment kwamen de overval en supermarkten, particulieren, ja, alles moest eraan geloven. 7, 8 jaar terug bijvoorbeeld, er zijn hier heel veel overvallen gebeurd. Ja, niet hier in de wijk, maar de mensen hier uit de wijk hebben overvallen gepleegd. Dus deze plein stond ook een beetje in de spotlights, 7 jaar geleden. Stond in de krant, de politie kwam hier elke dag langs. Ja, je hebt elkaar op, ja. Het is niet echt jut. Het is gewoon van, ja. Het begint gewoon met een idee. En van daaruit, ja, dan begint het een beetje van ja. En ja, dan begint het verhaal van ja, je moet geld verdienen. En ja, op een gegeven moment gaat het een beetje slecht, hè. En dan red je het niet meer van de krantenweek en zo. En dan ga je gekke dingen doen.
zag ze alleen in het weekend in time-out. En daar zag ik die, zeg maar, die jongens die ouder dan ons waren, die hadden gewoon de macht daar in time-out. Die hadden gewoon zo'n machtpositie daar binnen, dat ze gewoon een jongen hadden omgekocht. Die dronken heel de nacht gratis. Hele avond. Van begin tot aan einde. Het is gewoon dolle praatje. Je ging bijna elk weekend op stap. Alles wel betaald. Je had de duurste kleren aan altijd. Elke weekend bijna naar België toe. Auto's rijden op je 16e jaar. Nieuwste van de nieuwste auto's. Jawel, tuurlijk. Je eten en zo. Altijd hierachter heb je frietzak hier op de hoek. Ja. Daar gingen we, dat is altijd frietzak waar ook naartoe wel allemaal. Met daar zat friet, drinken. Vooral als we daar op veldje gaan voetballen, meestal. We gingen ook altijd op veldje voetballen. Je zit ook verderop tegen ons frietzak. Ja, dan gingen ze altijd drinken halen, ijs, noem maar op, al die dingen. Chips, snoep, van alles. Maar ja, hier werd dan drinken gehaald en eten. Dus, die vrouwtje is niet zo iemand die altijd zei van ja, jullie zijn lastige jongens en dit, dat. Die vrouwtje was echt een heel goede vrouwtje. Ja. En die vond het eigenlijk een beetje gek dat mensen ons niet mochten. Ja, zij mochten ons echt kei graag. Snap je? Dus. En dan deden we altijd hier drinken halen als we daar tegenover gingen voetballen. Aan de overkant, hier op het veldje. Hier voetbalden wij. Dat is de arena. Ik ben er zelf ook heel lang niet meer geweest. Dus het is ook voor mij, best wel veranderd. Want als ik me eigenlijk niet vergis, daar zat altijd een hele grote boom. Maar die staat er ook al niet meer. Nee. Dus die hebben ze volgens mij weggehaald. Voor de rest, de hekken zijn nog steeds hetzelfde alles. Maar hier deden we altijd voetbal. Af en toe, hier stoeien, die hebben ook altijd stoeien en zo. Daar achter die hekken altijd hutten bouwen en zo. We hebben zelfs hier een keer gebarbecued. Maar dat kan ik me eigenlijk niet meer terug herinneren. Maar we hebben zelfs hier volgens mij een keer gebarbecued, als ik me niet vergis. Of de andere keer dan was het, komen we een fikje steken en dan stond hier een bank die we dan in de fik staken. Wij, zeg maar, een groepje van 20, 25 mensen hier. Kwamen wij allemaal hier een beetje ouwe horen, een beetje lachen, een beetje voetballen. De overlast die bestond er met name uit, zoals het nou ook nog steeds overlast is. Een groep van 20, voornamelijk Marokkaanse jongeren, die dus zijn eigen erop houden. Ja, dat was al niet voor veel mensen. Een beetje baldadig gedrag, een beetje schreeuwen, voetballen tegen de muren aan. Dat soort dingen. En ja, dat vonden mensen toch vervelend. Hoe moet ik het zeggen? Natuurlijk waren ook af en toe wel klachten van mensen. Dat ze ook aan het klagen waren. Van ja, was een jullie bezig, dat. Ik heb een beetje rustig, dat. Ja. Maar voor de rest, wij kennen ook de buurt, kennen we ook allemaal. De mensen zelf kennen we ook. We zijn ook best wel goed, zeg maar. We hebben ook een goede vriendschap met de mensen zelf, zeg maar. Ja. De meesten zijn de buur van de jongens waar ik mee omga. Dus je kent meestal wel, je kan, eigenlijk het plein kon je eigenlijk iedereen bijna. Dus dat is niet echt mensen die je niet kent of zo. Of... En de mensen zelf, die wisten ook wel wat er allemaal, als het ware, een beetje gebeurde en zo. Dus, lazen de krant. Ze hadden ook al een beetje, zeg maar, een gevoel erover. Dus, maar je had er ook wel een paar van die klagers tussen natuurlijk. Als we een beetje aan het voetballen waren laat, wil je alsjeblieft ook wel met voetballen, want wij moeten morgen werken. Maar wij hielden ook op meteen op en zo. We hadden ook wel respect voor de buurt. Dus het is niet dat wij ook het expres deden of zo, of dat wij het leuk vonden of zo. Maar bij aan het aangrenzende pand, waar die jongeren zijn eigen ophielden, daar hadden ze best een goede band mee, want daar woonde ook niet een van de flauwste. Dus op het moment dat hij het te gortig vond, dan kwam hij ook wel naar buiten toe. Alle weekends, dat was echt, dat was je al gelijk. En je zag ook in de kranten van, dat is er weer daar overval gepleegd. En je zag ook steeds meer politie in de buurt surveilleren en zo. En op een gegeven moment zijn er ook rake klappen met de politie gevallen en zo. We hebben ooit zitten ruzie met 30 van de politieagenten. Omdat die hier allemaal in één keer dachten van het is hier raak. Dus het sloeg nergens op, daar niet van. Ik weet van een aantal jongeren dat die vreselijk de boot zijn ingegaan. En die zijn toch
ja, redelijk naar beneden gevallen. En zelfs door de grond heen. In die tijd. Het waren jonge jongens, hè, 17, 18 jaar. Ja, dan ga je gekke dingen doen. Dan ga je niet denken van, oh, ik ga sparen, want ik moet investeren in de toekomst of zo. Snap je? Die denken gewoon met de dag. Vandaag loon maken. Als het geld op, dan denken ze weer aan de volgende klus. Het is gewoon jeugd. Je luistert gewoon niet naar jouw ouders. Jij doet van die gekke dingen. Je wil gewoon geld verdienen. Maakt niet uit hoe. Ja, op een gegeven moment had ze wel een naam hier. Toch? Op een gegeven moment durfden ook mensen gewoon niet meer langs het pleintje te komen fietsen of lopen. Op een gegeven moment waren ze gewoon... Ze waren hun staats gewoon echt ontstegen. Want op een gegeven moment... niemand deed ze tegen, de politie niet. En, ze konden niks doen. En wat wilden ze doen? Ze hadden, ja... Ze hadden geld, ja. Ze zijn bezig met onderzoek, maar ja. Van de supermarkt ging het naar grote mensen, zeg maar. En toen is het fout gegaan. Ja. Over die overval kan ik eigenlijk niet veel vertellen waarom. Want ik was... Of ja, ik en nog een paar jongens... Kijk, die jongens, al die vrienden van mij, die wonen hier in deze buurt. Maar ik niet. Ik heb 14 jaar lang helemaal het west gewoond. Dat is een stuk verder. Heb je ook iets gemerkt van die overvallen en zo? Daar wil ik eigenlijk niet over praten. En waarom wil je er niet over praten? Nee, dat is gewoon... Daar heb ik eigenlijk niets mee te maken en daar wil ik eigenlijk niet over praten. Ja, ik wil... Je merkt er natuurlijk iets. Ik bedoel... Hoe moet ik dat zeggen? Eigenlijk is iets wat... Ja, ik wil eigenlijk niet over praten. Je wordt ouder, je wordt een beetje verstandig. Iedereen kiest zijn eigen weg. Ik bedoel... je hebt mensen die hebben vastgezeten. En zijn nou vrijgekomen. Die hebben gewoon goede werk. Die hebben goede baan. Sommigen die hebben gewoon doorgestudeerd. Die hebben gewoon diploma gehaald. En die werken nou. Ja, ik bedoel, het is toch beter dan elke dag hier hangen. En gewoon jointjes roken of drinken of... achter de vrouwtjes aan, of maakt niet uit wat. Ik bedoel, Oké. Kom. Je moet vrouwtjes de weg laten halen. Vrouwtjes, dit is belangrijk. Je moet het niet horen. Drie keer heb je gelijk in joints roken, maar vrouwen? Het is anders. Oké. Jullie kennen elkaar van vroeger al, of niet? Van ja, we zijn goede vrienden, nodig steeds goede vrienden. Wij zelf hebben eigenlijk niet veel, ja. Ja, ik wil echt veel samen op stap geweest. We zijn samen op stap gegaan. Wij waren gewoon jongens die gewoon. Die wouden gewoon elke dag op stap gaan. Als het kon. Elke dag op stap gaan. Dus elke dag feest. Maakt niet uit, elke dag feest. Elke dag feest, gewoon feest. Ik bedoel, zo waren wij. Op zich was het wel een hecht groep, maar het was nog een leuke tijd. En zeg pas, als het slecht gaat, leer je vrienden kennen. En het is slecht gegaan en zoveel vrienden zijn er niet overgebleven. Want van de 50 mensen die daar komen, zie je er bijna niemand meer. Je ziet je heel af en toe, dan is het hoi, hoi, hoi. Maar voor de rest niet echt dat je zegt, dat zijn mijn vrienden of zo. Soms denk ik, ja, het was echt, echt puur. Echt kinderachtig, ja, jeugd. Soms lach ik van, ja, heb ik meegemaakt. Van, als ik nu terug op kijk, denk ik van, nee, man. Ik. Verder. Ja, maar ik heb er geen spijt van. Ik denk met name ook dat de plek waar die gasten stonden, ja,
dat dat voor hun ook een plek was waar ze makkelijk alle kanten weg konden. En ik denk dat dat toch op een of andere manier voor die jongeren een plek was waar ze zijn eigen prettig voelden. Wij waren ons eigen. Ja. Snap je? Wat wij hebben gedaan, is gewoon... Ja. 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 Ik kijk niet tegenover die oude jongens of zo. Wij deden zelf wat wij zin hadden, deden we gewoon. We waren gewoon die jongeren, waren we met groep gezellig de tat. We hadden wel in die tijd was wel een beetje de kleren en zo, dure kleren, een beetje geld op zak de tat. En als we het niet hadden, dan ging ik bijvoorbeeld bij Vijsten lenen of Vijsten konden bij toe of zo. Als hij de ene keer niet geld had zo. Maar wij keken niet echt naar iemand toe van die jongen, hij rijdt een dikke auto, ik moet die auto krijgen of zo. Nee, zo waren we niet. Wij maakten zelf onze eigen plannen. Wij zo'n stap wou gaan, gingen we op stap. Dat was ook de mooiste van die groep. Snap je? Dat was de mooiste van die groep. Wat wij hebben gedaan is gewoon, wij kijken nooit naar een ander wat ze doen of die daar, wat die doet daar. Wij hebben gewoon ons eigen dingen gedaan. Ja, en dat was het eigenlijk. Jax, ben je er nog? Komt allemaal goed. Komt allemaal goed.